21 augustus 1976. De toegangswegen naar Heerlen slippen dicht. Verkeer, verkeer en nog eens verkeer. Toeschouwers nestelen zich op daken en flatgebouwen. De Lange Jan, symbool van Heerlen, zal weldra opgeblazen worden. Tot ontsteltenis van velen viel de schoorsteen Lange Jan precies de verkeerde kant op. Aju pastoor, dag kale boer, ik ga nu op de boer. Toeschouwers begeven zich haastig naar de plek des onheils. Politie en brandweer rijden af en aan. De Lange Jan viel over een toegangsweg naar Heerlen, vernielde enkele woningen en tevens het voormalig hoofdgebouw van de Oranje Nassau-mijnen. Ter kwal is laam en neutjes weer, verstookt er schijn in Putjesbeer. Kumpelschijn, kumpelschijn, werkloos sind nu die grote sterke heng. Ondanks de grote ravage ging het brokje steen van de Lange Jan gretig vandaan. Wie dat in teng. Terwijl de mensen schuifelend huiswaarts keerden, was de meest geuite uitspraak: de Lange Jan heeft wraak genomen. Het zal nog denkelijk enkele vele jaren duren voordat er een juridische uitspraak komt over de schuldvraag. De lamp is uit, de schach ligt scheef. Alleen de hoge Steenberg bleef. Het monument van werk en zweet.